Hallo allemaal en welkom bij weer een nieuwe vlog over de Astra GSI. We moeten er weer mee aan de slag, want zoals jullie hebben kunnen zien in de klokje rond van de Autoweek dat de keurmeester Joep met zijn schroevendraaier door de achteras heen prikte vanwege toch wel wat roest. Nou, dat kwam natuurlijk niet helemaal als verrassing. De laadwerker die had mij daar begin van dit jaar al op patent gemaakt. Dus ik heb al een nieuwe achteras liggen. Nou, ik heb nog een weekje vakantie. Dus we gaan deze week aan de slag om die achteras te vervangen. Nou, zoals jullie hier kunnen zien zit daar een flink gat in de achteras. Dat is natuurlijk niet goed. Ik denk zelfs dat die echt al wel behoorlijk problematisch is. Dus daar moet ik wel echt wat aan doen. Nou kunnen we de achteras er natuurlijk niet onder vandaan halen als de auto op zijn wielen staat. Ik heb hem een heel stuk omhoog kunnen rijden. Maar hij moet natuurlijk met zijn assen de lucht in. Dus wat ik nu eerst ga doen is aan deze kant hem verder nog omhoog krikken en dan een assteun eronder zetten. Dan kunnen deze ramps dan onder vandaan en dan heb ik veel vrije ruimte om te werken. Voor veiligheid sluiten we eerst even de voorbanden op zodat hij niet kan gaan rollen. Dat is natuurlijk altijd belangrijk, veiligheid vooraan. Zo, dan is het vervolg dat we de wielnaven gaan loshalen. Ik moet even nadenken over hoe dat het beste kan. Of ik eerst het beste de remklauwen kan loshalen. En die vervolgens ergens aan vast kan binden aan het chassis. Zodat ik die niet helemaal hoef los te halen, hoef ik er straks niet te ontluchten. Nou, we zien hier de sensor van de ABS. Nog wat andere leidingen, handremkabel. We moeten natuurlijk ook de schokbrekers loshalen, anders kan de achteras er niet achterweg. Nou, de veren staan nu nog op spanning, deels. Dus vandaar dat we aan de onderkant even een krik eronder zetten. En straks gaan we hier de schokbreker losdraaien. Zo, en dan een klein beetje op spanning. Dat hij niet naar beneden kan zakken is eigenlijk al genoeg.
als het goed is komt nu de as in zijn geheel een heel stuk naar beneden. Want hij wordt niet meer omhoog gehouden door de schokbrekers. Je ziet hem nu ook zakken. Je ziet ook dat de veer daar los hangt. Dus die veer die kan ik er nu tussenuit halen. Als we nu hier kijken, dan zien we ook dat eigenlijk de as wel echt heel slecht is. Flinke stukken ook gescheurd. Zeker geen overbodige luxe dat er nu een andere as op komt. We zien hieronder nog de extra stabilisatiestang van de GSI 16 klepper. Die zat niet onder de 8 klepper. Die moeten we dus straks overzetten op de andere as. Er zit in de as, dat zal ik later laten zien, er zit er nog een extra stabilisatiestang. Die zit wel op de GSI 8 klepper en op de 1.8 16 klepper. Maar niet op de gewone Astra. Dus die moeten we ook overzetten uit deze as naar de nieuwe as. Die willen we natuurlijk ook even helemaal strak maken voordat we die onder die nieuwe as gaan zetten. Dat we de asbouten kunnen gaan losmaken. Links is al gelukt, rechts heb ik nu ook al de eerste slag te pakken. Dus deze is een kwestie van nog verder losdraaien. Maar dit zit nog behoorlijk vast. Zo. En toen was de as er onderuit.